Het oude verhaal blijft nog steeds populair, zowel voor kinderen als voor volwassenen en dat in uiteenlopende vormen. De Arthur-verhalen leveren inspiratie voor onder andere boeken, films, musicals, computerspellen. De traditionele personages en thema's keren steeds terug. Merlijn, het zwaard in de steen, het mysterieuze Avalon, Arthur's zwaard Excalibur, de Graal. Ook bestsellers zoals Tolkien's In de Ban van de Ring of populaire series zoals Game of Thrones werden sterk beïnvloed door de Arthur-stof. Toch loopt er geen continue lijn vanuit middeleeuwse Arthur-verhalen naar de hedendaagse periode. Na de middeleeuwen verdween de stof bijna helemaal uit de belangstelling om pas in de romantiek opnieuw op te duiken in de literatuur, de beeldende kunsten en in de muziek. Toen kreeg men een bijzondere belangstelling voor het eigen verleden en idealiseerde men de middeleeuwen. Het is ook in die periode dat het wetenschappelijke onderzoek naar Arthur-teksten op gang kwam en de eerste tekstedities op de markt kwamen. Niet toevallig kwam Engeland, Arthurs thuisland, als eerste in de ban van de Arthur-hype. Kunstenaars vonden inspiratie in de laat-middeleeuwse Arthur-compilatie van Sir Thomas Malory, die dankzij de opkomende boekdrukkunst al in de 15e eeuw een grote verspreiding kende. Ook bij ons werd Arthur herontdekt in de 19e eeuw, maar dan vooral door wetenschappers. Een van de pioniers in het onderzoek was Willem Jonkbloed. Hij bezorgde tekstedities van heel wat Middel-Nederlandse Arthur-teksten. Hij is tot nog toe de enige die zich waagde aan een volledige editie van de Landsmanscompilatie. En zijn uitgave van de roman van Walewijn leidde tot bekende bewerkingen van deze tekst, zoals Het zwevende schaakbord van Louis Couperus, dat in 1917 en 1918 verscheen als feuilleton. Daarin komt het verlangen naar de middeleeuwse riddertijd voort uit een angst voor modernisering en de heersende wereldoorlog. In de 20e eeuw is The Once and Future King van Terence White van grote invloed geweest. Niet alleen Disney, maar ook J.K. Rowling lieten zich inspireren door zijn humoristische interpretatie van de Arthur-stof. De wijze, maar verstrooide professor Dumbledore, in het Nederlands Perkamentus, is een hertekening van White's Merlijn. In diezelfde periode dat Terence White zijn Arthur-epos publiceerde, schreef de Britse talenletterkundige Tolkien zijn meesterwerk The Lord of the Rings, dat nog steeds een succes is, mede dankzij de meesterlijke verfilming van Peter Jackson. Het Arthuriaanse universum is duidelijk aanwezig in Tolkien's wondere wereld van hobbits en tovenaars. De hooggestemde idealen van Aragorn zijn vergelijkbaar met de hoofse waarden die de tafelronde ridders hoog in het vaandel droegen. En wat te denken van Dan Brown's Da Vinci Code, waarin de Graal een belangrijke rol speelt. Of Star Wars met Anakin Skywalker, die als kind zonder vader doet denken aan Merlijn, maar die ook trekken van de jonge Arthur heeft. Zo kunnen we doorgaan. In de oude verhalen wordt gesuggereerd dat koning Arthur niet sterft. En inderdaad, tot in de 21e eeuw blijft de Arthur-stof in heel Europa kunstenaars inspireren. Hij is werkelijk koning voor eens en altijd.